Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Ik ben Kevin Knols, schutterij Sint-Sebastianus. Ik ben secretaris en de organisatie van de Bond Schuttersfeest. En daarnaast, dat is een charmante jonge dame. Mara Isha Pegels, ook van schutterij Sint-Sebastianus. En commissaris en promotie. Commissaris en promotie? Ja. Goed, zometeen nog meer gasten, maar dat zien we dadelijk natuurlijk. Ze zijn namelijk hier om het een en ander te komen vertellen over het Bons Schuttersfeest, wat op 17 mei, zondag 17 mei aanstaande, gaat plaatsvinden in Kerkrade-West. En precies te zijn, de Spekkelserheide aan het Wouwelpad, waar ook jullie kantine is gelegen. En het schietterrein, zeg maar, blendend aan het voetbalterrein van FC Kerkrade-West. Yes, onze buren. Even naar jou, Kevin. Reisha, ik kom zo ook bij jou, hè? Dus lekker rustig hier blijven. Kevin, jij bent qua organisatie daar geruime tijd mee bezig. Wat kan je vertellen over het Bonsschuttersfeest? Wat behelst het precies voor de leek die niet weet wat een Bonsschuttersfeest eigenlijk inhoudt? Nou, een Bonsschuttersfeest is eigenlijk kort samengevat een feest voor alle schutters. Niet alleen voor de schutters, maar ook voor de mensen uit de wijk. Vanuit iedere bond vindt er om de zoveel jaar een Bondschuttersfeest plaats. Mm-hmm. Nou, het is per bond afhankelijk om de hoeveel jaar. Bij ons in de bond Berg en Dal, vindt die plaats om de 5 jaar. Elke 5 jaar is een schutterij aan de beurt. Yes. Dus inderdaad, dit jaar zijn wij in de beurt. En elk jaar is de organiserende vereniging is ook de host van het evenement. Mm-hmm. En vindt plaats op die locatie waar de organiserende vereniging vandaan komt. Ja, nou is dat natuurlijk 1, 2, 3 wel gezegd. Maar er komt een hele hoop bij kijken, hè? Oh ja. En waarom vraag ik dat? Omdat Kevin daar natuurlijk al geruime tijd ook in samenspraak met andere schutterijen, hè? Want je hebt natuurlijk je oor te luisteren gelegd bij de andere schutterijen, hoe die dat in het verleden gedaan hebben. Tel eens een tipje van de sluier op wat er allemaal bij komt kijken. Nou, goed, we doen natuurlijk een optocht door het dorp. En bij een optocht door het dorp, ja goed, je gaat over de straat heen. Mm-hmm. En dan moet je ook gaan denken aan verkeersregelaars. Ja. We gaan een tent neerzetten. Nou goed, die tent die mag je niet zomaar neerzetten. Daar moet ook een certificaatje bij. Ja. Je wil een heel leuk muziekprogrammaatje voor de mensen neerzetten. Je wilt ze iets lekkers te eten geven. Je wilt het toch goed bereikbaar houden met parkeerplaatsen en noem maar op. Mm-hmm. Daar komen wedstrijden bij kijken. Die moeten ingedeeld worden. Mm-hmm. Dus ja, dat is een hele organisatie wat eromheen komt. Als we het hebben over die wedstrijden, hè, voor die kijker en luisteraar die niet weet wat daar precies allemaal bij komt kijken. Hè. Mm-hmm. Zo'n dag begint rond de klok van? Om 10:00 opent ons terrein. Ja. Dan is het terrein open voor alle gasten en bezoekers. Mm-hmm. En voor alle deelnemende schutterijen. Mm-hmm. Om 11:15, ongeveer rond de klok van 11:15, start de binnenkomst. Mm-hmm. Nou, wat houdt de binnenkomst in? De vereniging gaat zich in principe presenteren en aanmelden op ons Bond Schuttersfeest. Mm-hmm. Er staat een afvaling, het bestuur van onze vereniging staat op de hoofdtribune van FCKW. Mm-hmm. Daar komen de verenigingen binnen, zowel de bondsverenigingen als de gastverenigingen. Mm-hmm. En die gaan zich presenteren. De vaandeldrager wordt gepositioneerd precies voor het bestuur. Mm-hmm. En dan gaan ze zich opstellen. Gepresenteerd staan. Treedt de vlag uit. En gaan weer een marcherend er vandoor. Er vandoor? Nee, ze blijven natuurlijk wel op het terrein. Ja. Ja. En dan is de volgende vereniging aan de beurt. Mm-hmm. Tussendoor vinden al verschillende wedstrijden plaats. Dus denk aan solisten-uittredens en muziekwedstrijden. Zowel op de drum, trompet, maar ook pipers. Mm-hmm. Doedelzakspelers dus. Mm-hmm. Dan gaan we rond 2:00 het feest officieel openen. Dan verzamelen alle schutterijen op het hoofdveld van FCKW. Mm-hmm. Dan komt de burgemeester Petra Dassen, onze pastoor Sweer een woordje doen. Onze voorzitter doet een woordje. En uiteindelijk de bondsvoorzitter Martin Rodink, die opent officieel het Bondschuttersfeest. Mm-hmm. Nou, dat doen wij in een traditionele sfeer. Ik ben nou bezig ook een heel leuk puntje voor op de vergunning met een kanonschot. Oh ja, dus, dat is natuurlijk heel erg leuk en toepasbaar om erbij te hebben. Mm-hmm. En dan gaat de optocht van start. Dan gaan we door Spekkelserheide heen marcheren. Voor alle trots.
En dat is ook zo'n detail, hè? De optocht mag niet langer zijn dan... En niet korter zijn dan, hè? Nou, langer zijn dan is 1,8 tot maximaal 2 kilometer. Wat die mag zijn. Nou, onze optochtroute is 1,5 kilometer. Dus zo vallen we reuze binnen. En bij ter hoogte van het Carboonplein, richting Café Juliana, daar hebben wij ons défilé. Dus daar staan de genodigden en dan wordt er een défilé-mars langs gemarcheerd. Vanuit die route gaan we weer terug naar ons terrein, waar om 3 uur ons muziekprogramma van start gaat. En op diverse andere wedstrijden, ook exercitiepeloton, muziekwedstrijden. En in de avond, rond 7:30, dan is er ook een prijsuitreiking. Maar natuurlijk al die prachtige verenigingen wat daar hebben uitgetreden, ja, die verdienen ook, die het beste heeft gedaan, die verdienen natuurlijk een prijs. Ja, Raisha moet ik zeggen, hè? Ja. Anders ga je me wel corrigeren. Een van de leden die zeg maar het jongste erbij is, hè? Ja, klopt. Nou, hoe ben jij bij de schutterij Sint-Sebastianus terechtgekomen? Vertel. Via een collega. En volgens mij was het dat jullie gewoon een avondje hadden, of dat jullie hadden zelfs schieten gehad. En eigenlijk was ik met haar aan bellen en toen zegt ze, kom eens gezellig langs. Toen ben ik gezellig langsgekomen en dat vond ik wel zo gezellig dat ik me ook uiteindelijk heb aangemeld. Ja, maar oké, dat gezellig zijn, leuk en aardig. Maar nou komen we natuurlijk bij het schieten, hè? Dat doe je niet zo 1, 2, 3 zomaar, hè? Nee, ja, het beginnen wel, maar het oefenen is wel even een kunst. En waarom? Omdat? Daar komt heel veel bij kijken eigenlijk. Weet je, als je begint met schieten, dan heb je toch wel bepaalde tactieken die je kunt aanpassen. Je moet je rust kunnen bewaren om het uiteindelijk te kunnen afschieten. En daardoor, ja, ik heb daar wel een tijdje op moeten oefenen om dat uiteindelijk goed te kunnen. Hoe lang ben je nu erbij? 1,5 jaar. Oh, toch al. Ja, en ja, ze is eigenlijk kerstverse koningin van de opening van het seizoen. Hè? Kevin, hoe noemen we dat? Wat is dan de titel die ze heeft? Ja, daar hebben we diverse titels voor. Je kunt natuurlijk zeggen, de Spaßkönigin, zo wie we dat zo schön zeggen. Ja. Of gewoon de openingsseizoen koningin. Ja. De openingsseizoen koningin, en dat was afgelopen zaterdag. Hè? Ja. Dus we hebben eigenlijk een primeur. We hebben de nieuwe openingsschietseizoen koningin 2026. Zo, dat is een lang scrabblewoord. Hè? De openingsseizoen schietkoningin van 2026 hebben we hier in de vorm van Raisha Pegels. En ja, Raisha, je zei net commissaris. Wat houdt die functie in daar? Houdt eigenlijk in tussen bestuur en de leden in staan. Als commissaris en communicator ook? Of hoe zie ik dat? Bedoel je van commissaris? Ja. Ja, eigenlijk tussen het bestuur en de leden in. Oké, dus dat het bestuur niet altijd alle leden alles hoeft te vertellen. Jij bent eigenlijk de spreekbuis. Ja, eigenlijk wel. Ja, dat klopt wel in grote lijnen. De commissaris is de spin een beetje in het web. Controleert ook het bestuur. Als er foute besluiten in de ogen van de leden genomen worden, is de commissaris daar voor in het bestuur in te grijpen. Is dat bij elke schutterij een titel, Kevin? Ja, als het goed is wel. Ik ga natuurlijk niet voor elke schutterij spreken. Maar het is wel een officiële bestuurstitel die wij in ieder geval wel hanteren. En daarbuiten, Raisha, doe jij nog meer? Hè? Want je bent een beetje in de socials, hè? Ben jij een beetje handig? Ja, klopt. Ik ben de Facebook en Instagram. Facebook en Instagram? En TikTok ook nog. En TikTok ook nog? Ja. Wat doe jij voor je werk? Ik werk in de zorg. Je werkt in de zorg? Ja, klopt. Ja, dan heb je toch niet veel tijd om te TikTokken, of wel dan? Tussendoor. Ja, in de pauzes natuurlijk. Ja, daarom. Ja, wat een leuke afwisseling. Maar dan kan jij natuurlijk niet altijd als iets te doen is daar zijn. Hè? Want je hebt natuurlijk ook weekenddiensten, neem ik aan. Hè? En dan kun je er niet bij zijn. Maar daar valt wel een moutje aan te passen, denk ik toch? Ja, daarom onderling ruilen, dat komt meestal wel goed. Onderling ruilen, kijk eens. Hoe mooi is dat? Er is een tekort in de zorg en er wordt gewoon fijn onderling geruild. Kevin, 17 mei aanstaande. Tipje van de sluier over het muzikale programma. Ja, laten we maar meteen met de deur in huis vallen. Hè? We vallen met de deur in huis. Ja, ik ga hem andersom pakken. We starten af met Ronnie Ron. Die treedt het hele programma af. Dan gaan wij naar de Keidorf muzikanten uit Bocholt. De Keidorf muzikanten. En dan zit je toch een beetje aan een blaaskapel te denken. Ja. Hè? Die komen, ja. Daar kunt de Agidius.
Egidius, ook geen onbekende in het Parkstad en verder buiten. Dan komen de Hey Brinks, leuke Limburgse feestmuziek artiesten. En natuurlijk, we hebben iemand nodig die het hele programmaatje bij elkaar bindt. Die ook weer een leuk muziekprogramma gaat verzorgen. Dat is onze eigen huisechte DJ Renato. Ja, ja oké, maar er komt nog veel meer, hè? Er komt nog veel meer, hè? Maar nee, we gaan niet alles vertellen. Hè? De mensen moeten gewoon komen, hè? De mensen moeten gewoon komen. De mensen moeten gewoon komen en dan hopen dat het schitterend weer is. Niet te warm natuurlijk, hè? Zo'n 20, 25 graden is genoeg, hè? Oh ja, als het 20, 25 graden het zonnetje schijnt, dan is het in het schuttersuniformpje is dat meer dan warm genoeg. Ja. Zolang het maar droog blijft, niet regent, dan kan het in principe niet meer stuk. Dan is dat goed vol te houden. Komen er nog flyers de komende tijd in de buurt of zo? Yes, Beleef Kerkrade, daar hebben wij... we hebben zelf een flyer ontwikkeld. En Beleef Kerkrade heeft er een heel aantal voor ons gedrukt. Die zijn we nu ook aan het verspreiden. We zijn nu begonnen in de winkels. In de eerste winkels hangen ze al op. En daarna gaan we ook deur aan deur flyeren nog. Dus ja, zeker. Ook de mensen langs de optochtroute. Ja. Krijgen een aparte flyer. Daar staat zelfs op van... Bij de optocht hangt de vlag uit. Ja. Want jongens, het is feestelijk. Ja. En we mogen gezien worden. De vlag mag gezien worden. Ja. En gewoon een super dag van. Ja. Goed, Raisha, ik hoef jou natuurlijk niet te vragen... of we de social media in de gaten moeten houden. Daar komen wel alle updates op. Er komen alle updates op. Elke week zo'n pusher, neem ik aan. Ja, hè? klopt. Dat de mensen toch iets te kijken hebben en denken van... ja, dat moeten we dan toch in de agenda zetten. Maar weet je wat, zet het nou al in de agenda. Zometeen gaan wij verder praten met André Sogeler en Brian Simons. Want Brian Simons is ook een van die leden die nog niet zo gek lang erbij is. En ja, wie de jeugd heeft de toekomst. Raisha, wil jij er nog iets aan toevoegen nu op dit moment? Dat je zegt van, daarom moeten de mensen komen? Ja, voor mij was het wel gewoon een win-win, omdat je komt natuurlijk wel een hele mooie cultuur. Van lang geleden, je leert er wat meer over kennen en het samenkomen met iedereen. Ja. Ja. En natuurlijk onder het genot van een hapje en een drankje. Zometeen de Nestor André Sogeler en Brian Simons van Schutterij Sint-Sebastianus 1881. Jongen. Hey, succes, Kevin, tegen die tijd. En wou jij er nog iets aan toevoegen in dat blok van jou? Nee, Ja, een heel klein stukje. Ja, doe maar. Een kleine bekendmaking. We schudden die dag Alfa Bier. Voor een hele lekkere, leuke prijs. €2,50. Lekker laagdrempelig. Lekkere, gezellige dag maken. Dus die kleine aankondiging wil ik nog even live bekendmaken. En daar krijg je een heel programma voor geboden. De volgende 2 gasten zijn aangeschoven van de Schutterij Sint-Sebastianus. En niet zomaar de eerste, de beste. We gaan even naar Brian, want Brian, stel je even kort voor. Mijn naam is Brian. Ik ben sinds een jaar bij de Schutterij Sint-Sebastianus Spekkols rijden. Ook zit ik al in het bestuur als tweede secretaris. Ja, dat een beetje. Ja, dat een beetje. Hoe ben je erbij terechtgekomen? Vertel. Ja, dat was eigenlijk op een avond dat er iets te doen was op de Schuttersweide. Ook al? Ja. Net als Raisha? Ja, hetzelfde, Ja. Ja, en daar was ook familie bij. Dan heb ik het over mijn opa, Twan Kratsboorn. En mijn oom Erwin Kratsboorn. En waar moeten we die van kennen? Zitten die ook bij schutterijen of zo? Ja, die zitten ook allebei bij dezelfde schutterij. Ah, kijk eens aan. Dus ja, goed, familieopvolging mag natuurlijk ook, hè? Ja, precies. Ja. En je had er natuurlijk wel het een en ander van gehoord. Maar je denkt van, nee, schutterij is niks voor mij. Maar dan komt die klik. Waardoor kwam die klik? Ja, eigenlijk ook omdat de familie al erbij zat. Ja, werd ik eigenlijk steeds meer erbij betrokken ook. Gingen we ook steeds meer interesseren in onder andere de schietwedstrijden en de optochten die ze door het dorp heen hielden. Ja, op een gegeven moment was het gewoon zo dat ze me een contract onder de neus schoven. Een contract? Een contract. Jongen, gaat dat tegenwoordig met contracten? Meneer Sogeler, dan moet ik die tijdelijk eens even over spreken. Aanmeldingsformulier. Oh, aanmeldingsformulier. Contract, ik denk al, wat krijgen we nou? Hij zegt, potverdorie. Maar in ieder geval, dat dus. En ja, hoe bevalt dat er nu toe dan? Ja, supergoed. Ja, voornamelijk ook de gezelligheid. Maar ook de manier waarop een bepaalde traditie toch in stand gehouden wordt. Dus ja, dat een beetje.
Dus eigenlijk, als ik het goed begrijp, dan door de zeg maar familie Kraatsborn en Simons in dit geval, Brian Simons, die willen de cultuur hoog in het vaandel houden. En ja, dat is nou precies wat ik dus zelf ook vind. Hè. De schutterijen, noem maar op, de Limburgse cultuur moet hoog in het vaandel gehouden worden. En jij vindt dat dus ook. Ja. Hoe lang ben je nu erbij? Inmiddels iets langer dan een jaartje. Iets langer dan een jaartje. En bevalt goed? Ja, absoluut. En secretarisfunctie ook? Ja. Veel schrijven? Ja, nog een beetje een opleiding. Dus ja, voor nu begonnen met de notuleren. Dus nog wat kleinere taakjes. Ja. Ja, naarmate het jaar volgt, zou het natuurlijk steeds veel meer worden. Ah, kijk aan. Hij zit onder de goede hand van... En dan schuiven we eens even naar de Nestor van de schutterij Sint-Sebastianus. André Zogelo, hier de avond André. Goedenavond André. Ja, André, de Nestor, ja, laten we zeggen, onlangs nog onderscheiden. Ja, hij zegt van dat het is gewoon een bevordering. Vertel even, wat is er onlangs nog gebeurd? Nou, ik ben bevorderd. Ik had tot officier van de Soevereine Orde van de Rode Leeuw van Limburg en de Heilige Sint-Sebastianus. Oh jee, dat is een hele mond vol. Ja, dat is in principe, ik was eerst schuttenbroeder. En door de verdiensten van het schutterswezen kun je dat krijgen. Dat moet aangevraagd worden. En dan word je dan ook, net zoals vroeger in de riddertijd, wordt er met een lang zwaard, een links en een rechts en op het hoofd een klein tikje gegeven. Inmiddels kun je die kwasters een beetje aan de kant doen. Er hangt al heel wat. Hè? Wat zijn dat allemaal voor onderscheidingen? Kun je er iets over zeggen? Nou, de eerste is, ik ben lid in de Orde van Oranje Nassau. Oh, ja, dat weet ik nog goed. Ja, dat was een hele complete verrassing. Ja. En daarnaast is dan de Orde van de Rode Leeuw. Ja, maar je hebt er nog één gehad, dat is een kleiner van de schutterij. Een kleiner van de schutterij? Lid van verdiensten. Lid van verdiensten. André, ja, Nestor van de schutterij Sint-Sebastianus 1881... eigenlijk laten we zeggen, de grote motor achter die hele schutterij, met natuurlijk al die anderen die dat in het verleden ook zijn geweest. Hè. Jij bent nu, als ik het goed begrijp, eigenlijk een beetje veld aan het ruimen voor de jeugd. Zie ik dat goed? Ja, dat klopt. En dat wordt volgens mij ook bij heel veel schutterijen te laat gedaan. Je moet met de tijd meegaan en je moet de jeugd een kans geven. Je hoeft niet met alles eens te zijn, maar in het belang van de vereniging moet je ermee beginnen. En, ik vind dat wel goed van jou, want ik ken natuurlijk een beetje uit jouw historie. Jij was op een gegeven moment penningmeester, voorzitter, secretaris en alles ongeveer een beetje. En ook nog kogelgieter, hè? Ja. Of, ik ben nu officieel nog penningmeester, buksmeester, dus met de wapenvergunning en alles. Ja, en dan alles wat zo erbij komt. Ja, maar ook voor die buksmeester heb je op een gegeven moment naar opvolgingen gezocht. En die is gekomen, hè? Ja, ik heb nou een meter bij Esther Scheren. Die heeft de cursus buksmeester gedaan en de wapenvergunning. En ik heb nog Stefan de Beer, die heeft dan de cursus buksmeester gedaan. Ja, Stefan ook, ja. Ook toch een van de jongere gasten eigenlijk, hè. Dus wat dat betreft, schutterij Sint-Sebastianus heeft even in een dipje gezeten, maar is er, ja, wat mijn gevoel zegt, vol uit aan het komen, hè? Ja, dat klopt. Je moet je iedere keer weer opnieuw uitvinden. Hetzelfde zoals het was 2008, of toen we geen drumband meer hadden. Ja. Dan zijn we in zee gegaan met Fluitenboerkorps Odeon van Terwinselen. Die hebben jammer genoeg corona niet overleefd. En daarna een taboer die ons dit uithelpen. En toen zijn we de pijband uitgekomen. En dat is ook iets anders. Het is even wennen aan die komische tonen, moet ik zeggen. Maar op het moment dat die pipers over de straten gaan, dan hoor je ze al van verre komen. Hè? Dat klopt. En dan word je nieuwsgierig. Dan word je nieuwsgierig. En het is niet alledaags. Was vroeger alleen maar Schinveld die het had. Nou zijn wij de enigste. En we komen ook bij het OLS helemaal met défilé in beeld, wat vroeger maar een paar seconden was. Ja. En dan wordt er gezegd van,
we horen de pijpers, daar komt Spekholzerheide. Ah, kijk eens aan. Dus je hebt al meteen een watermerk door de pipers eigenlijk. Ja, dat klopt. Bons Schuttersfeest. Gaat jou dan het bloed sneller door de aderen stromen? Ja, dat wel. Waarom? Met ieder schuttersfeest. Dan zie je de concurrentie onder de schutters. Je ziet het leven. Je ziet normaal, zie je bijvoorbeeld bij je schutterij die dame met die korf en dat tolletje omhangen. Maar niemand weet, of de meeste mensen weten niet, dat bij je schuttersfeest worden ze gejureerd. En dan wordt gekeken, weet je waar je mee bezig bent? Weet je waarom het doet? Heb je alles bij je? En dan wordt het weer interessanter. De marketensters, hè? De marketensters. De verzorging voor de soldaten oorspronkelijk. Wat hebben ze bij zich bijvoorbeeld? Je ziet normaal het stokbrood. Ja, dat klopt. Je had vroeger soldaten die hun eigen eten moesten kopen. Dus je hebt brood nodig. Dan had je, we zeggen, welvarende en arme soldaten. Dus in die korf zit ook kaas en worst. Dan moet er een mes bij zitten, want je moest ook kunnen snijden, een snijplank. Ja. Je moest ook een versterking kunnen aanbieden, dus daarom zit er jenever in een beroemde tonnetje. En vroeger stond ik altijd langs de lijn en de jury kan dat niet opdrinken en op een gegeven moment kreeg ik geentje meer. En dus er wordt gewoon op zoiets gekeken. Zo heb je hetzelfde met billemannen. Je ziet alleen maar de man met de baard. Je ziet... maar ja, wat stelt hij voor? Eigenlijk voor de troep, voor het leger op te ruimen. Een bijl voor iets weg te hakken. Je moet een wetsteen erbij hebben. Overigens, je Dekens die liet net weten om jou de groeten te doen, want die is ook nog ooit bieleman geweest. En ja, de familie Dekens is goed vertegenwoordigd bij de schutterij Sint-Sebastianus. Er zijn er nou nog 2, hè? Ja. Maar er waren er vroeger veel meer, hè, van die Dekensen. Dat klopt. Ja. Dat even terzijde, maar hij zei, dat moet je even naar André overbrengen. Ik zeg, dat doen we. Hij is toen gestopt omdat de baard was afgewaaid, zei hij. Ja, dat is nou ook iets wat ook veranderd is in de tijden. Vroeger moest je een kunstbaard hebben. En dat stond zo in de reglementen van de Olympische Schuttersfederatie. En ook al had je echt een hele grote baard, je moest er toch een kunstbaard over hebben. En zij hebben ook met de tijd meegegaan en zeggen, je mag nou ook met eigen baard lopen. Dus dat wegwaaien is er niet meer bij. Brian, dan wordt het voor jou tijd, hè, jongen. Als je bieleman wil worden, dan moet je een baard laten staan, hè? Ja, dan moeten we nog een jaartje wachten, denk ik. Brian, als jij dit zo hoort, hè, is dit voor jou het eerste bondschuttersfeest wat je ooit meemaakt? Nee, ik heb er al een aantal gehad. Binnen de bond. Oh, wacht even. Hoe jong ben jij dan? Op dit moment 23. En jij zegt, ik heb er al een aantal gehad. Hoe lang ben jij dan al met schutterijen bezig, jongeman? Ja, officiële jaartje natuurlijk. Ja. Maar ja, we zijn natuurlijk al wel eens vaker bij bondschuttersfeesten geweest. Ja, bij ons in de bondenstad bijvoorbeeld bij Noorbeek. Of bij Bergen te Blijt vooral. Bij mij in de buurt. Maar ook bij wat grotere bondsvesten. Dus bijvoorbeeld bij het OLS. Het Oud-Limburgs Schuttersfeest. Oh, maar er is de schutterij Sint-Sebastianus ook al geweest, hè, André? Ja. Ja. Ja, we zitten hier nu met z'n vieren, met Brian Simons, met Raisha Pegels, met Kevin Knols en natuurlijk onze Nester André Sogeler. Zitten we nog even bij elkaar. Want er komt natuurlijk een hele hoop bij kijken. Licht, geluid, catering, noem maar op allemaal. Alle mensen die op welk gebied dan ook ondersteunen. Vrijwilligers en noem maar allemaal op. Ook de veteranenondersteuningsgroep Parkstad, die leveren een bijdrage. En zonder dat is het allemaal niet mogelijk. André, jij wilde er nog iets aan toevoegen, hè? Want je zegt van ja, we zijn nog iets belangrijks vergeten. Ja, natuurlijk zijn we iets belangrijks vergeten. Wie komt er? Sint-Sebastianus ken je. Maar het Nachtwachtgild uit Bergen ter Blijt, de groep die de nachtwacht uitbeeldt. Je hebt Sint-Leender uit Urmond. We hebben de schutterij uit Voerendaal. We hebben Wielree komt. Dat zijn inderdaad komt. Iets grotere, hè? Iets grotere, ja. Dus, Vaals noemde je ook we nog. We hebben Voerendaal. Vaals. Dan schutterij uit Oost-Maarland. De schutterij uit Noorbeek. Dus er zijn wel enkele grote erbij.
En dan heb je heel diverse uniformen. Ook diverse exercities. We hebben ook Sint Martinus uit Sint Maartensvoeren. Vergeet niemand. Die beelden in principe de Zwitserse wacht uit. Dus het is een kleurrijk geheel. Ik zou wel nog een vereniging vergeten zijn. Maar dat is het al waard. De schoonheid van de uniformen. En de verscheidenheid van het schutterswezen. Dan hoeven we alleen nog maar een zonnetje te schijnen en dan zijn we klaar. Ja. Ik wens u 17 mei, zondag 17 mei, succes daar. Aan de Schutterswei, in Spekkersheide in Kerkrade-West. Op het Wouwelpad, hè. Bezijds het Wouwelpad. En Jotheem en adieu, wa. Adieu.